Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, HEMA en Top One Toys in Dokkum. Vandaag in het Sint-Nicolaas nieuws. Meneer Hans gaat langs op scholen. Waar staat het paard van Sinterklaas? Vraag het aan Piet. Het Sinterklaassprookje in Kolm. Meneer Hans doet boodschappen voor 5 december. En natuurlijk het weerbericht. Sint-Nicolaas nieuws. Borden vol met interviews. Hier op RTV NOS. Zijn de Sint en Piet op hun best. Hier op RTV NOS. Zijn de Sint en Piet op hun best. Hallo en welkom allemaal. Alweer bij de allerlaatste uitzending van het Sint-Nicolaas nieuws. Deze uitzending zit weer boordevol, dus we gaan snel beginnen. Meneer Hans is in Dokkum en Holwert langs geweest op 2 gezellige scholen. Kijk maar even mee. Op de Tjelk. We zijn dus op de Tjelken met heel veel dol enthousiaste kinderen. Laat je nog een keer horen. Zouden jullie ook een hele goede vraag weten voor een Piet? Ja. Echt waar? Ja, maandag. En welke vraag zou jij dan stellen? Ik heb een Pieterdiploma. Heb jij een Pieterdiploma? Wat had je? En dan ben jij natuurlijk nieuwsgierig of de echte Pieten ook diploma's hebben. Ja, goede vraag inderdaad. Wat gebeurt er nou? Piet! Wie is dat? Roep even, hoi Piet Pablo! Piet Pablo! Ja, kom maar! Waar moet hij langs? Waar moet hij langs? Wat gebeurt er nou? Wat gebeurt er nou? Nou, dit is wel puur toeval, meneer Hans. Wat leuk, Piet Pablo, jij hier alweer. Nou, ik was even in Holwert natuurlijk even als luisterpiet, even overal luisteren, zo voor 5 december. Hè. Wat wensen de kinderen, wat staat er op het verlanglijstje. Maar ik moest zo vreselijk nodig plassen. Nee, ik loop even snel bij de Tjelken hier binnen, even naar de wc. Kijk door het raampje, zit jij hier weer? Het is toch een puur toeval. Wie is Jason? Wat gezellig. Ja. Ik rij even naar Jason. Oh ja. Ik hoor Joeka wat roepen. Ze boven die. Nee, is Duke er ook weer? Ja, echt. Ja, zie je Hij wel. zit boven die. Hé, dat Duke. Ja, heel raar, maar ik moest vreselijk nodig plassen. En ik was even in Holwert als luisterpiet, dus ik denk ja, even snel bij de Tjelken, de openbare basisschool. Even naar de wc. Vreselijk plassen. Zit ik weer bij jou in de uitstelling. Dat is niet te geloven. Dus, maar ik heb al geplast. Dat wou je even weten natuurlijk. Ja, Jason, waar is Jason? Jason, ja, kom maar even bij me zitten. Ja, dat is handiger. Ja. Dan kunnen ze je goed zien. Hey, zou je ik ga een beetje zo hierheen, dan is iedereen goed zichtbaar. Zo. Hey, ik hoorde al op de gang, toen ik even stond te plassen, een hele goede vraag. Kun je die nog eens een keer stellen? Ook een Pieterdiploma. Hebben de Pieten ook een Pieterdiploma? Ja. Dat is een goede vraag. Ja. Dat vind ik echt een supergoeie vraag, hè? Dan kan ik zeggen, ja, die hebben wij. Maar dan vraag ik jou, heb jij al een Pieterdiploma? Of zijn jullie daarvoor aan het oefenen? Ja, we hebben thuis een Pieterdiploma. Die hebben we bij het sportveld. Van het sportveld geleerd. Die Sinterklaas. De West Sinterklaas ook op het sportveld. En wat hebben jullie dan voor het Pieterdiploma samen met de beide juffen al geoefend? Wat hebben jullie al gedaan? We hebben aan het touw geslingerd. Ja. Touw? En we hebben op een plank gelopen. Op de plank, ja. En we hebben bitterzakken in een goorsteen gegooid. Wat goed, ja. Oké, want dit is zeg maar de schoorsteen dan, juf, hè? Ja. Dit is de schoorsteen. Ja. En dan gaan ze daar doorheen. En nemen ze dan zo'n pitterzakje mee als cadeautje? Ja, zullen we dat doen? Even kijken. Kom even. Ja, dat is schat. Kom maar. Pak maar een cadeautje in. Zeg jij ook in? Twee? Durf je 2? Eén cadeau, ja, want het moet ook heel aankomen. Daar komt ze, daar komt ze.
Joanna, ja. En met een cadeau. Keurig. Dan kun je oefenen met het Fort Pieter diploma. Maar dan ga jij ook al die mooie dingen maken die hier hangen. Wauw. Moet je nou kijken. Is het nou niet prachtig? Dat is mooi. Ja. De een na de ander, hè? Even, kijk, van wie is deze? Wie is Gino? Nee, maar Gino. Gino. Kijk eens op je naam. Ah, De naam staat erbij. kijk, We zijn op de Tjelke hier in Olvert en het is hier zo'n groot feest. Piet Pablo maakt er een grote bende van. Oh jee, ik zie ze alweer aankomen. de Piet mij de roep gaat geven, daar wil ik liever niet meer aan denken. Oh, dat de zin mij niet voor gaat schenken. Piet gooit wat pepernoten in mijn hand. Dan gaan we weer springen. Komt-ie! Yes! Oké, en op. En de handjes erbij. Zwaai heen en weer, schreeuw het hart op van de daken. Het is in het land. Laatste keer nog één keer springen. Ja! Vaas is aangekomen. Hij heeft voor jou een laatste keer al die handen erin. Schreeuw het hart op van de daken. De Sint is in het land. Dus we gaan een feestje maken. Doe eens, luister, moet je eens luisteren. Oh, kijk eens naar de klok. En dat betekent dat we naar huis gaan. Een beetje populair. Ja, oh, wat zegt u nou? Joeke, ik ga er vandoor. De kinderen moeten ook naar huis. Leuk weer gezien hebben. Doe! Jongens, even zwaaien allemaal naar Joeke met z'n allen. Even zwaaien, naar de camera. Naar de camera zwaaien, naar Joeke. Doeg, Joeke! Hoi! Doeg! Neem ik mee. Ja, ik kan niet weg zonder... Nee, Dat past niet in het beeld. Ja. Kunnen jullie ook heel snel klappen, hè, met die handen. 3, 2, 1 en... Oké, nog belangrijker, hebben jullie ook voeten? Ja. Kunnen jullie ook heel hard stampen met je voeten? En nou ben ik benieuwd hoe dat dan klinkt als we dat allemaal tegelijk doen. Zullen we dat eens proberen? Ja. Met z'n allen klappen en stampen tegelijk. Dan gaan we 3, 2, 1. De hele vloer die schudt ervan. We zijn hier vandaag op de Hoeksteen en we hebben heel veel gezellige mensen. Ja. En we zijn bezig met het Sint-Nicolaas nieuws. Maar nou, ik zit even te kijken hoor, of iemand ook een, hoe heet zo'n hoedje nou van een zwarte Piet? Hoe heet zo'n hoedje ook alweer? Een Pieterhoed. Een Pieterhoed. Ja, dat is wel een goede. Ja, Pietermuts. Maar zouden jullie dat ook afvragen, zeg maar? Hoe oud dan? Ja, dat is wel een goede vraag. Hoi Piet. Piet Pablo? Ja, die, nou... Ik herken je nu direct, Hans, met dat petje op. Sorry. Ja, excuus dat ik even zo binnen kom vallen, maar de papa's en mama's die sparen hier altijd wc-rollen, doosjes, alles wat maar doosje en plastic is. En ik had wat, samen met Sinterklaas hadden we wat spulletjes opgespaard. Ik denk, dat neem ik gelijk even mee. Hier naar de school voor de juffen. En wat doe jij hier nou weer? Jij zit op elke school, geloof ik. Ja, het is toevallig dat we wel elke keer toevallig tegenkomen, zeg maar. Wacht even, Hans, ben even in gesprek. Ja, hoor ik. Jouw doosje stiert een taas. Dat bedoel ik even. Dat is toch even een discussie die wij even hier samen aangaan. Welke vragen hadden jullie? Nou, even zien, welke vragen hadden we ook alweer? We hadden, misschien Ilse. Waar ben jij? Jij had toch zo'n leuke vraag voor die Piet? Ja, nou voor mij. Maar zou je die vraag ook durven te stellen aan Piet Pablo? Kom even op de bank erbij zitten. Hey. Oh, dan ga jij op de grond. Oh, dat kan ook. Ja? Gezegd als wanneer Sinterklaas jarig was. Wanneer is Sinterklaas jarig? Ja, maar weet je, ik denk zelfs dat jij het antwoord zelf ook wel weet. Ik weet. Echt waar? Ik weet het ook. Ja, maar echt waar. Wanneer vieren we met elkaar pakjesavond? Welke dag is dat? Ik zie daar al het 5 veers. De groene dag zelfs. Welke dag is dat? Welke dag is dat? 5? November. 5 december. Nee, hier is november. Oh. Ja, want dat kwam in deze groep beter uit.
Oh ja, nee, dat Dan hebben ze toch een maand eerder de cadeautjes. Dan Nee, doen wij het- het is natuurlijk 5 december. Wel! Als... Ja, maar Sinterklaas is niet op 5 december jarig. Wij vieren het Sinterklaasfeest op 5 december. Ja. Ja, want dan hebben we tijd om al die cadeautjes rond te brengen. Maar Sinterklaas zelf is op 6 december jarig. Dus precies om 12 uur. Als jullie allemaal pakjesavond hebben gevierd en dan s'avonds laat, dan is Sinterklaas jarig. Dat wist ik niet. En Nee, ik nou, zag dit goed onthouden, hè? De muziek is wel goed. Heidenpret. Juffrouw Jan kan het wel, meiden, opgelet. Alle meiden, opgelet. Nog een keer! Opgelet. Nog een keer. Alle meiden, opgelet. Ik hoop zo dat ik dit chickenboom dan heb. Oh ja, chickenboom. U zegt wel van ga allemaal zitten. Maar helaas, ik ga niet meer zitten. Want als Sinterklaas ziet dat ik alweer in een feestje ben beland. Ja, er moet gewoon weer gewerkt worden. Dus ik moet er echt weer vandoor. Je moet er echt van. Ja, ik vond het echt weer gezellig. Vonden jullie het ook leuk? Ja. Doei, Pipo! Vertel me nog één keer op welke school waren we? Dus Pielke, terug naar jou. Zwaaien. Doei! Doei allemaal! Wat gezellig. Weet je wat ook gezellig was? Het Sinterklaassprookje in Kolm. Hoe lang bestaat het sprookje eigenlijk al? Hartstikke lang. Niet zo lang als Sinterklaas zelf, maar toch al wel 53 jaar, denk ik. 53 jaar. Hoe is dit ooit begonnen? De meesters en juffen van de openbare basisschool uit Noordoost-Friesland, die voeren elk jaar een toneelstuk op. Dus dat is natuurlijk super gezellig. Alle scholen komen hier bij elkaar in Kolm. Hartstikke mooi. Is dit nou het spannendste moment van de dag? Ja, dat kun je wel stellen. Zo vlak voor de voorstelling, dan komen de zenuwen wel boven, ja. Ja, ik zie iedereen dan nog even snel de laatste papieren in kijken. Het is een sprookje. Kunnen jullie mij iets vertellen over het sprookje? Waar gaat het over? Dit is een sprookje dat gaat over een waterheks. En die waterheks ontvoert mensen om het water voor haar te reinigen. Omdat de dorpsbewoners zeg maar, het water vervuilen. En die heks maakt zich daar heel erg druk over. En die wil eigenlijk die dorpsbewoners een lesje leren door ze dan zelf het water te laten reinigen. Wat is dit keer de belangrijke les? Nou, de milieuvervuiling denk ik. Hè? En dat is iets wat in dit stuk heel nadrukkelijk naar voren komt. Hè? Dus echt als maatschappelijk aspect in dit stukje, een beetje belerend. Van denk om het milieu, denk om de vervuiling en pak je verantwoordelijkheid daarin. We zijn echt al aan net op de berg. Maar nou, hier, alsjeblieft. Dankjewel. Maak het niet helemaal op, hè. Nou, veel plezier ermee. Tante, jongen! Doe joh, dat doe je toch. Zo nodig. Ja, dat zie ik inderdaad. Ligt nu daar een hele grote bult. Nou, daar komen we dus voor even. Wat een feest om hier aanwezig te mogen zijn in Kolm. Hier vindt een sprookje plaats. Maar tussendoor wordt er ook een feest viert met Piet Pablo. We hebben al de Nienke van Hichtem school bezocht. We zijn bij de Tjelke geweest in Holwert. En dus komen wij elkaar, meneer Hans, we komen elkaar heel vaak tegen. Hè? Ja, ik vind het zo leuk dat ik jou hier weer zie. Dat is zo grappig. Ik denk, ik ga even naar Kolm toe. Ik moet even een paar opnames maken van het sprookje. Dus ik dacht, ik loop even binnen bij het sprookje. Wat zie ik? Piet Pablo weer. Ja, tuurlijk. Dat is zo, het is iedere keer hetzelfde. Deze opnames met al deze kinderen, komen die op televisie? Nou, ik zit te bedenken, we kunnen ze wel even heel mooi in beeld brengen. Kun jij misschien voor elkaar krijgen dat we een soort weef kunnen krijgen? 3, 2, 1. Terug. Nou, meneer Hans, leuk. dit is dus ieder jaar het sprookje van het openbaar onderwijs in Kolm. We zijn te gast in de Kolle. 4 dagen of 3 dagen lang. En zaterdag nog een voorstelling voor de volwassenen. En dan komen al die kinderen uit Noordoost-Friesland hier kijken. Nee,
hoeveel keer wordt deze show nog een keer gegeven? Deze wordt 5 keer opgevoerd. Vandaag was dan een van die 5. En morgenmiddag moeten we nog 2 keer. En dan vrijdagochtend. En dan zaterdagavond voor de volwassenen. Dus dat wordt nog weer anders. Want dan is het voor familie, mensen die je kent. Oh, wacht even. Hoe heet jij? Ja, die? Vond jij het een beetje leuk vandaag? Ja. Heb je veel geleerd? Heb je veel gezien? Ja. Ja? En wat vond je nou het allerleukste van vandaag? Het toneelstuk. Ja? Ik kijk Tigo. Hebben jullie het een beetje leuk gehad vandaag? Ja. Ja? Hebben jullie veel geleerd? Ja. Ja. Ja, toch wel, toch wel. Dus wat is de belangrijkste les? Dat je geen ruzie moet maken. Helemaal goed. Hey, veel plezier nog allemaal. Goeie reis naar huis. Ook deze week is het inspectieteam weer op pad geweest. Deze keer gingen ze op zoek naar het paard van Sinterklaas. Maar of ze die nou uiteindelijk gevonden hebben... Hey, hallo Djoeke. Hallo lieve kinderen. Ik heb wat meegenomen en we gaan hem zoeken. Het paard van Sinterklaas. Nou heb ik wel zwarte handschoenen aangedaan. Want stel je eens voor dat hij wegloopt. Ben ik net een Zwarte Piet? Of zal die daar niet intrappen? Hey, gaan jullie mee? Gaan we gauw kijken hoe het af gaat lopen. Hey, kijk nou eens. Maar dat zijn geen paarden. Kijk eens even wat ik hier heb gevonden. Allemaal ezeltjes. Man. Oh, zo, doe maar. Heb je zo'n honger? Heb je zo'n honger? Wortels weg. Nou, heb ik gelukkig nog heel veel wortels bij me. Dus we gaan gauw verder. Want dit is niet het paard van Sinterklaas. Nee. Dus we moeten verder zoeken. Gaan jullie mee? Ik zie hem nog niet. Waar zou die toch zijn? Nou, maar even verder zoeken. Ik denk dat ik hem gevonden heb. Want als ik het hier zo zie, ik zie paardenpoep. Even ruiken. Misschien is het wel van Americo. Nou, we kunnen nog wel eens even in de goede richting zitten op het moment. Ik denk dat we hem gevonden hebben. Ik ga kijken of ik hem nu echt kan vinden. Nou heb ik hier wel een paard gevonden. Maar dat is hem niet. Oh, eet zo mijn wortels op. Maar het is geen witte. Ben jij Americo? Nee, hij is het niet. Moeten we verder zoeken. Nou, Djoeke, lieve kinderen, ik heb hem gevonden hoor. Het is hem echt. Hey, Americo. Oh, lekker hè. Ja, oh, dat vindt hij zo lekker.
Dus mocht je je schoentje nog zetten voor pakjesavond, stop er een worteltje in. Hij is er gek op. Gelukkig hebben ze het paard van Sinterklaas gevonden. En hij ziet er tip-top uit om op 5 december alle pakjes rond te brengen. Ondertussen heb ik natuurlijk als elke week weer gebeld met Piet Pablo. Hallo Piet Pablo. Hey, hallo, dat is Joeke. Er zijn weer wat vragen binnengekomen. Zou je die voor ons willen beantwoorden? Joeke. Hier. ja, ik ben even bij je in de studio. Nou, wat leuk. Verrassing. Ja. Ik kom even gezellig bij je kom even hier zitten. Ja, natuurlijk. En dat kan best wel even natuurlijk. Als ik maar goed in beeld blijf, werd me gezegd. We zijn denk ik toe aan het moment van de vragen. Ja, er zijn weer vragen binnengekomen. Zal ik je het eerste videootje laten zien? Ja. Dat is het videootje van Nina. We gaan even kijken. Hoeveel cadeautjes passen er op de stoomboot? Nou, Nina, leuke vragen. Hele leuke vraag. Ik ben benieuwd. Ja, hoeveel pakjes zitten er op de pakjesboot? Hoeveel kunnen wij meenemen? Maar dat kan ik niet alleen uitleggen. Dus daarom heb ik even Pedro meegenomen. Mag Pedro ook even in de bank? Nou ja, tuurlijk. Ja? Pedro! Hier, Joeke! Van het Sint-Nicolaas nieuws. Ik kom eraan. Ja, kom maar. Ja. Dit is Pedro. Hey, Joeke. Dit is Joeke. Hi. Nou, wat gezellig. Pedro. Ja, nou, dat is makkelijk even voor de vraag om uit te leggen. Want Nina vroeg namelijk, hoeveel pakjes nemen jullie mee aan boord? Nou, natuurlijk, Nina, we nemen niet alles mee aan boord. Dat kan ook helemaal niet, want we hebben natuurlijk jullie verlanglijstjes nog niet. Die zitten pas later in de schoen. Dus ja, dan moeten we nieuwe dingetjes hier bij kopen, inpakken. Doen we wel aan boord, maar we nemen ook al spullen mee. Nou zal ik het even uitleggen. Want aan boord, Nina, moet je weten, dan moet je natuurlijk alles heel goed beladen. Hè? Want anders dan gaat die boot scheef hangen. Ja, maar dat kan natuurlijk niet. Dus hebben we, dat doen we aan boord, bakboord en stuurboord. En dat laat ik even uit, want Pedro zit altijd aan stuurboord. Dat is aan de rechterkant. Dus ik ga... wacht even. Nee, dat werkt natuurlijk voor de kijkers niet zo, Joeke. Nee, we moeten... Links is rechts en rechts is links. Nou, jij legt het duidelijk uit. Ja. Zeg ik, hoor, daar knappen de kinderen van op. Nee, dat is... Maar je hebt gelijk, dat is spiegelbeeld. Wacht even, ik ga aan die kant zitten, Duke. Als jij dan in het midden gaat zitten, Duke. Als jij dan in het midden gaat zitten, dan zit... goed, dan speel jij even voor Sinterklaas. Ja, blonde haren naar voren, heel goed. Dat is ongeveer... Ja. Jij bent Sinterklaas. Okay. Makkelijk dat je ook wat roods aan hebt getrokken. Oranje. Vind je het leuk? Ja, prachtig. Nou, wij zitten klaar. Ik zit dus nu aan bakboord. De linkerkant van het schip. En Pedro zit aan stuurboord. De R zit daarin. Stuurboord. Rechterkant van het schip. En dat moeten wij even zwaar beladen. Zo hebben we dat verdeeld. En dan zit Sinterklaas in het midden. Nogmaals, niet alle cadeautjes nemen we mee. We verdelen dat en kopen in Nederland dus heel veel bij. Nou, dat moest ik even op deze manier uitleggen. Prachtige Sinterklaas heb je heel goed gedaan. Ja, dank je. Ja, echt ook geloofwaardig. Oh. Maar er was nog een vraag. Klopt. Filmpje van Merle. Gaan we nu even naar kijken. Wat doet Sinterklaas in zijn vrije tijd? Leuk, Merle. En ook als laatste vraag, Duke, hè. Wat doet Sinterklaas in zijn vrije tijd? Ja, want dat heeft hij natuurlijk. Van januari tot oktober. Ja, maar dat zou je denken. Hè. Dat denken een hele hoop, hè, Merle. Van ja, dan heeft Sinterklaas niet zoveel te doen. Maar dat is echt niet zo. Want, moet je nagaan... In die weken dat we hier in Nederland zijn, dan krijgen we al die verlanglijstjes met... Nou, dat noemen wij dan aantekeningen. Hè? Dan schrijft Sinterklaas weer wat dingetjes in dat grote boek erbij over de kinderen. Hè? Die worden weer ouder, die heeft zijn zwemdiploma gehaald... die gaat goed op school. Broertje, zusje erbij, ja. Nou, dat moet natuurlijk allemaal verwerkt worden. Dat doet Sinterklaas hoogstpersoonlijk zelf. Duke. Ja, Merle, dat laat hij toch niet over aan ons. Begrijp ik ook. Maar... Duke, jij mag even raden. Er is natuurlijk nog een hele grote hobby van Sinterklaas. Nee. Nou, laat maar, want zoveel uitzendtijd hebben we niet. Nee, leuk geprobeerd, Duke. Nee, paardrijden! Natuurlijk! Je wist het, hè? Ja! Merle, paardrijden. Dat is natuurlijk een hele grote hobby van Sinterklaas. Overigens ook van heel veel meiden, misschien ook wel van jou. Sinterklaas is natuurlijk een verwoed paardrijder. En net zoals die paarden, die moeten blijven trainen. Hè? Die spieren moeten soepel blijven.
En dat doen we ook de hele tijd in Spanje. Lekker paardrijden, verzorgen. Het enige, Peter, daar moeten we het toch eens even met Sinterklaas over hebben. Hij doet niet heel veel in het huishouden. Niet heel weinig. Zeg maar. Bijna niks. Dat is gewoon even een puntje. Dat moeten wij intern toch eens even met Sinterklaas over praten. Maar, Nou, Merle, dat was een leuke vraag. Tot ziens, Merle. Ook namens Joeke. Zwaai even, Joeke. Ja. Dag, Merle. Maar ik heb eigenlijk ook een vraag. Oh. Mag dat? Oh ja, natuurlijk. Ja. Nou, vorige week hadden wij een ontzettend leuk filmpje met een inpakmachine. Ja, heb je hem gezien? Daar staat ook een cadeautje. Ja, Joeke. Beetje pijnlijk dat je daar nu net in deze live-uitzending dat we bij jou zijn, dat ik zo dicht op je zit, zeg maar, over moet beginnen. Maar dat was jouw pakje. En dat was een chocolade letter. Oh, wat lekker. Was. Ja. Was. Ja. Maar let op de woordjes, inderdaad. Was. Het was namelijk toen het uit de inpakmachine kwam, was het chocolademelk. Oh. Maar we maken het goed. We maken het goed, want kijk eens even, Joeke. Ik heb hem weer wat in vorm gedrukt. Het is allemaal opgedroogd. Pak hem uit, speciaal voor jou. Altijd leuk. Uitpakmoment, hè? Want dan kun je zien aan de kinderen dat ze het leuk vinden. Hè? Dat de uitstekkers geven is eigenlijk nog leuker. De L van Joeke. Nee. Van lachenbekje. Ja. Leuk. Van leuk. Lieve Joeke. Ja. Dus het past echt wel bij jou. Nou, dankjewel. Ja, ik vind het echt heel lekker. Dankjewel. Leuk. Ik vond het ook leuk om even bij jou op de bank te zitten. Dan moet jij natuurlijk zometeen weer in dit hoekje, hè? Want dan kom je het mooiste uit, hè? Ja, we hebben niet zoveel tijd meer. Dus hoeft ook niet. Wij gaan eruit. Want we hebben het ook vreselijk druk natuurlijk. Hey, succes met de uitzending. En ik wil jou natuurlijk bedanken voor al die mooie antwoorden. Nou, gek het. Ik geef zijn nummer zometeen wel. Ja. Lief van je. Maar graag gedaan. En je doet dat hartstikke goed. Zo op beeld. Oh, prachtig. We gaan weer kijken. We gaan even door. Dag, succes. Dankjewel. Bedankt, kijkertjes. Doei. Doei, succes. Zet hem op. Dag. Ja, doeg. Nou, ik sta een beetje versteld. Ik krijg zomaar een cadeautje. En de pieten, die zijn nu weer weg. Nou, laten we maar even naar het volgende filmpje kijken. Kan ik even bijkomen?
Voor pakjesavond wil je natuurlijk allemaal lekkere dingen op tafel hebben. Meneer Hans ging even doen boodschappen en maakte het volgende mee. Op naar de chocoladeletters, Happy. Meneer Hans? Piet Pablo, wat doe jij hier? Boodschappen doen natuurlijk. Dat zie je toch wel aan mijn wagentje. En natuurlijk samen met Appie. Dag Appie, maar wat ben je aan het halen dan? Chocoladeletters. Appie, de L van Leo, die moest mee. De T van Tineke, niet vergeten. Eelkje, de E. Een S van Sandra. Ulbe, de U, die moesten we meenemen van Sinterklaas. L, Lucas natuurlijk. En tenslotte de E van Esther. S-L-E-U-T. Wacht even. Sleutel. Waar is die sleutel van de pakjeskamer? Wat? Weet jij waar de sleutel van de pakjeskamer is? Ach, dat meen je niet, Appie. Echt waar? Waar dan? In het centrum? Sorry, meneer Hans. Druk. Wij moeten naar het centrum. Want die sleutel van de pakjeskamer moet natuurlijk gevonden zijn voor Sinterklaasavond. Appie, rechts zo die gaat. Hansje. Ja, doe maar rechts zo die gaat, Appie. Richting het centrum. Tussen de paaltjes door. There we go. Ja, op naar het centrum. Nou, die Appie kan wel snel fietsen met Piet Pablo voorin. Ze gaan op zoek naar de sleutel. Hebben jullie hem eigenlijk al gevonden? Albert is ook op zoek geweest, maar wel op vreemde plekjes. Hey Albert, wat doe jij hier? Ja, ik zoek een sleutel. Moet je die hebben? Nee, ik zoek de sleutel van het pakjeskamer. Die heb ik niet. Die heb ik niet. Dan ga ik wel in de stad zoeken. Oké. Ja, dank je. Ferdinand, wat ben jij aan het doen? Ik ben even aan het kijken wat ik voor Sinterklaas ga vragen, want ik weet het eigenlijk nog niet. Maar wat ben jij hier aan het doen dan? De sleutel van het pakjeskamer opzoeken. De sleutel van de pakjeskamer opzoeken? Ja. Maar hoezo is die kwijt dan? Ja, Oh, vertel eens. de pieten zijn hem kwijtgeraakt en ze kunnen hem niet meer open krijgen. Oh. Nou, ik zal hier dan maar even gaan zoeken. Ja. Misschien dat hij hier wel in de speelgoedzaak ligt, want ja, als Sinterklaas hier natuurlijk cadeautjes komt kopen, kan het wezen dat iemand de sleutel hier heeft verloren. We gaan zoeken. In alle gaten en hoeken. Ik weet ook niet waar die is. Is die hier misschien? Kan ik jou ergens mee helpen? Ik zoek de sleutel van de pakjeskamer. Die is hier niet, maar misschien kun je in het centrum gaan kijken, want ik denk dat die daar ergens ligt.
Gelukkig, de sleutel van de pakjeskamer is gevonden en pakjesavond kan gewoon doorgaan. We zijn bijna ook aan het einde gekomen van deze uitzending. Maar niet voordat Piet Pablo ons nog even vertelt wat voor weer het deze week eigenlijk wordt. Dag Joeke, welkom terug aan boord voor de weersberichten voor komende nacht. En ja, je ziet het, Joeke, we zien geen hand voor ogen. Het is enorm mistig en het waait hier aan boord. Dus voor de komende nacht heel goed vasthouden. Weer terug over naar de studio met Joeke. Als dat nog goed komt met het weer op pakjesavond. We zijn dan nu echt aan het einde gekomen van het Sint-Nicolaasnieuws. Maar niet voordat Sinterklaas nog een paar lieve woorden zegt. Ik zie jullie graag volgend jaar weer. En een hele fijne pakjesavond. Dag lieve kijkbuiskinderen van RTV Noordoost-Friesland. Ja, dit is alweer de laatste keer, hè? Het laatste journaal. Hartelijk bedankt dat jullie altijd zo fijn en trouw gekeken hebben. Ja, oh ja, die kwestie van die sleutel. Van de pakjeskamer, weet je wel, die was zoek. Nou, die is er weer hoor. Ja, het is zoals ik zei, de burgemeester was hem niet kwijt. Maar ze had hem ergens neergelegd en ze wist het plekje niet meer. Maar gelukkig, jullie met z'n allen hebben hem weer gevonden. Ik wens jullie een geweldige goede pakjesavond toe. En dan maar weer tot volgend jaar. Dag. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, Hema en Top One Toys in Dokkum.